Verpleeghuizen Goes scherpen bezoekregeling aan na een nieuwe corona-uitbraak. Het is vrijdag 17 juli. Dit is Zeeland Nu. Nog maar 2 vaste bezoekers welkom. Schade voetbalclubs loopt in de miljoenen. En verdachte cocaïnesmokkel langer vast. Goedenavond. Corona houdt de gemoederen in Goes flink bezig. Het is topdrukte bij de coronateststraat en SVRZ en Zorggroep Ter Wil scherpen de bezoekregeling aan. Door 2 privéfeestjes waar voornamelijk jongeren besmet raakten, is het nu alle hens aan dek in de stad. Er werken hier heel veel medewerkers, er komen hier heel veel mensen op bezoek. Dus het enige wat wij nu kunnen doen is zorgen dat we die toestroom beperken. Dat we de controlemaatregelen even terug aanscherpen. En ja, we weten allemaal waar we het voor doen, hè? Het beschermen van de kwetsbare ouderen. De bewoners mogen nu nog maar maximaal 2 vaste bezoekers per dag ontvangen. De zorginstelling is extra alert omdat nog niet zo heel lang geleden bewoners besmet raakten met het coronavirus. En we weten hoe zwaar het is geweest en voor het personeel, maar ook voor de familie. Dat is iets wat je niet nog een keer wil meemaken, dus alles wat we eraan kunnen doen om dat te voorkomen, willen we absoluut doen. De gevolgen van de corona-uitbraak is niet alleen voelbaar in de verzorgingshuizen. Hier bij de teststraat in Goes is het topdrukte. Er is zelfs een extra rij geopend. Ik kom van Walcheren en ik heb lichte verkoudheidsklachten. Dus voor de zekerheid toch maar even een test doen. Ik denk dat het besef er nog steeds niet is bij jongeren. Dat ze drager kunnen zijn zonder symptomen. En dan denk ik, ja, hoe dom kan je nou toch wezen, hè? Het is wel een beetje druk hier nu, hè? Het is druk, maar ik was gewaarschuwd. Ik wist dat het me te wachten stond. Geen probleem. Ondertussen maakt een paar kilometer verderop Sofjan Azagari zijn beachbar in orde om volgende week terug open te gaan. Vorig jaar was dit een hotspot voor jongeren en dus is dit jaar extra oplettendheid nodig. Ik hoop niet dat het politieagentje hoeft te spelen, maar gewoon mensen op een nette manier toch wel zeggen dat ze moeten gaan zitten. Dus niet gaan staan en niet gaan lopen. Natuurlijk als ze iets moeten halen of naar het toilet moeten, dan kunnen ze gewoon lopen en bewegen. Maar uiteindelijk is natuurlijk wel nog steeds de afspraak en de regel is nog steeds dat mensen gewoon moeten zitten. Met 1,5 meter afstand. Ook bij Ter Wil hopen ze dat de maatregelen worden nageleefd. De aangepaste bezoekregeling geldt in ieder geval voor 2 weken. Traas hoopt dat het daarbij blijft. Het valt natuurlijk voor familie wel weer even tegen, denk ik, dat we even terug moeten afschalen. Maar ik hoop dat iedereen er begrip voor heeft. Want we weten uiteindelijk waar we het voor doen, dat is dat we het virus niet terug binnen het verpleeghuis krijgen. De coronacrisis heeft de Zeeuwse voetbalclubs in ieder geval al bijna €1,5 miljoen gekost. De clubs liepen allemaal de inkomsten van hun kantines mis en dat is voor de meesten de belangrijkste bron van inkomsten. Dat blijkt uit de ronde langs de sportverenigingen door Omroep Zeeland. Op 7 maart werd hier in Arnhem de laatste competitiewedstrijd gespeeld. Daarna kwam het coronavirus en werden alle competities stilgelegd. De velden gingen dicht en de kantines gingen op slot. Ja, toch wel een groot gemis, hè? Mensen, ja, het is toch een beetje een vast patroon, hè? Dat je zaterdag naar de voetbal gaat, hè? Je bent hier de hele dag hier zo en tenminste een heleboel van ons zijn hier de hele dag hier. Ja, dan val je toch een beetje in een gat. Ineens was alles over en uit, niet meer voetballen, niet meer trainen. Dus we vielen ineens gewoon dan in de stilte. Uit de taps kwam geen bier meer en de voorraad werd bij de meeste clubs verkocht. En dat was ook het laatste geld dat in de clubkas terecht kwam. Hoeveel zijn jullie ongeveer misgelopen qua inkomsten? Ja, ik denk tussen de 50 en 60% van onze omzet missen we ongeveer. Want nogmaals, de tweede helft van het jaar dan wordt het echt gewoon verdiend hier. Dus dan moet je ongeveer denken tussen de 50.000 en 60.000 euro wat je ongeveer misloopt aan omzet. We schatten in dan toch zo'n 40.000 à 45.000 euro aan omzet. Voor onze vereniging is de kantineomzet onze belangrijkste bron van inkomsten. Dus ja, we staan nu letterlijk en figuurlijk gewoon dan 4 maanden gewoon aan droog. Zowel dan qua consumptie als ook qua inkomsten. Dus we hopen dan ook echt dat met ingang van volgend seizoen, dat dan ook echt het leed ook weer achter de rug is. En dat we dan weer terug kunnen gaan naar een normaal. De NOW-regeling waarbij voetbalclubs eenmalig 4.000 euro kregen is welkom geweest. Uit onze belronde blijkt dat geen enkele club zich zorgen maakt om het voortbestaan. Al geven ze wel aan dat het allemaal niet te lang moet duren. We zijn een gezonde financiële vereniging, alleen dit jaar hebben we geen overschotten in ieder geval en eerder veel tekorten. We moeten kijken hoe we hier op 1,5 meter allemaal kunnen organiseren. Dus, en langs de velden, hoe ga je dat allemaal organiseren? Hè? Je mag niet zingen en je mag niet roepen. Hoe ga je het allemaal monitoren?
Dus dat betekent ook zeg maar, dat we omzet hebben verloren. Maar het betekent ook nog dat de omzet de komende periode naar alle waarschijnlijkheid ook niet reuze zal zijn. Vrees jij voor het voorbestaan van VV Terneuzen? Nou, zo erg zien we het dan toch ook weer niet tegemoet. Maar het zal wel nodig zijn dat we gewoon natuurlijk met ingang van het nieuwe seizoen dan weer kunnen gaan voetballen. Afgelopen week maakte de KNVB bekend dat er in september weer gevoetbald wordt. Zeven van de 10 mensen die 2 weken geleden in Zeeland zijn opgepakt tijdens operatie Portunus blijven 3 maanden langer vastzitten. Dat heeft de rechtbank in Middelburg besloten. 2 weken geleden viel de politie in meer dan 30 plekken binnen en hield 10 mensen aan. De mensen die nu langer vast moeten blijven zitten worden verdacht van de grootschalige invoer van drugs, het witwassen van geld, wapenbezit en deelname aan een criminele organisatie. Het onderzoek gaat ondertussen gewoon door. Zo is er van de week nog bij een inval €20.000 in een garagebox in Goes gevonden. Er komt toch een alternatief voor het Zeeland Nazomerfestival dit jaar. Na de afgelasting in april vanwege corona ontstonden zoveel creatieve ideeën dat de organisatie vond dat ze daar iets mee moest. Dit zijn hele mooie, kleine, intieme dingen, maar wel eigenlijk met alle facetten die we bij het festival hebben. Dus een gastvoorstelling, een concertje, een voorstelling. Dus allemaal hele mooie kleine dingen die we normaal ook zouden hebben. Alleen in plaats van zeg maar 2000 mensen, nu 25 mensen. Het programma speelt zich voornamelijk in Middelburg af en dat is een noodzakelijke keuze. Ja, dat is puur een keuze vanuit de vergunning. We hadden best misschien op het strand of ergens in een weiland iets kunnen doen. Maar dat is vanuit de veiligheidsregio is dat natuurlijk problematisch. Want je kan het niet beheersen, hoeveel mensen komen erop af enzovoort. Dus om te voorkomen dat we in de problemen zouden komen, hebben we toch voor een soort veiligheid gekozen. Om dat in Middelburg te doen. Omdat we daar een aantal accommodaties hebben waar we met 1,5 meter afstand die veiligheid kunnen garanderen. Rolstoelers kunnen vanaf vandaag het badstrand bij Vlissingen op. Bij strandpaviljoen Pier 7 is een rolstoelmat op het strand gelegd, zodat rolstoelers tot aan de vloedlijn kunnen komen. Het gaat om een particulier initiatief. Sponsoren en particulieren hebben de aanschaf van de mat mogelijk gemaakt. De rolstoelmat werd vandaag al veel gebruikt. In Domburg was er alleen en die is vorig jaar al neergelegd. En Jan Lonink, voorzitter van de veiligheidsregio en burgemeester van de gemeente Terneuzen, heeft er spijt van dat hij onlangs tijdens een huldiging van 15 brandweermensen schouder aan schouder met ze op de foto is gegaan. De burgemeester noemt het nu een stomme actie die niemand te verwijten valt, behalve hemzelf. De afstandsregel is een opgave voor iedereen, ook voor mij. Ik ben ook maar een mens, zegt Lonink daar nu over. Hij gaat overigens niet alsnog een boete van €390 betalen, omdat er op basis van foto's geen boetes kunnen worden uitgedeeld. Lonink benadrukt verder dat als er een opsporingsambtenaar bij de huldiging aanwezig zou zijn geweest, deze eerst zou hebben gewaarschuwd voordat er een boete zou worden opgelegd. Op de Facebookpagina's van de gemeente Terneuzen en Omroep Zeeland kreeg de burgemeester veel kritiek vanwege deze foto's. Mooier dan dit wordt het niet. Woorden van trompetist Huug Steketee uit Ellewoudstijk. Hij speelde 34 jaar bij het Residentieorkest in Den Haag en zet daar nu een punt achter zijn carrière. Ik denk dat ik te veel heb gedaan. Ik denk dat ik een heel spreekwoordelijk iets is dat je zegt, ik ben er klaar mee. Maar dat klinkt zo lullig, maar ik vind het genoeg. Tuurlijk, ik heb heel veel leuke dingen meegemaakt. Ik ben heel dankbaar dat ik bij dat orkest ben geweest, het residentieorkest dus in Den Haag. Geweldig orkest met prachtige dirigenten en heel veel mooie muzikale herinneringen natuurlijk. Maar ja, zoals het nu is, dan is het genoeg. Ja. Het besluit om te stoppen komt niet uit de lucht vallen. Dat begon 4 jaar geleden al. 2016 had 366 dagen. En toen, ik moest mezelf bewijzen. En toen heb ik elke dag een tuentje gemaakt. Om en nabij een minuut. En dat postte ik dan op Facebook, weet je wel. En de 366 dagen die waren voorbij. En het gekke is, ik was er klaar mee. Concrete plannen voor de toekomst heeft Huug Steketee nog niet.
ga naar Frankrijk of zo. En misschien ga ik wel in een muziekvereniging hier in de buurt. Ik sluit niks uit. Het begon wat bewolkt, maar later klaarde het op en werd het uiteindelijk nog zo'n 23 graden, zoals u hier ziet bij Dishoek. En voor morgen gelden de 3 zetten: zwembroek, zonnebril en zonnebrand, want de zon gaat volop schijnen bij 25 graden. Zondag wordt het iets koeler en is er een kans op regen. En vandaag is het hoogseizoen begonnen, want de laatste schoolregio heeft vakantie. En dat betekent dat het overal drukker wordt. En hoe hou je dan voldoende afstand? Smakelijk. Dankjewel. Even meten hoor. Kijk, oh, 1,5 meter. Nou, ja, dus kijk hoor, ja, een beetje naar links. Ja, zo. Ja, oké, ja. Ja, oké, even kijken hoor. Gaat dit? Nee, dat gaat eigenlijk ook niet goed, hè? Ook geen 1,5 meter. Dat straks in Trots op Zeeland en daarna natuurlijk nog het uitgebreidere weerbericht met Jules. Voor nu nog een fijne avond en geniet van het weekend.